Het gymnasium Beiersnauwdee in Ljouwert stiet stil bij de deur van Nelson Mandela. Leerlingen zeggen jood naar de betinking in het stadion van Soweto. Het gymnasium is verneemd naar de Zuid-Afrikaanse dominee Beiersnauwdee, die het liek als Mandela strijden had tegen apartheid. Friesland-Campina dreigt het slachtoffer te worden van een boycott van Rusland. De Russische inspectie schreeuwt dat er wat mankeert om producten van 15 Nederlandse zuivelbedrijven. Nevens Friesland-Campina wordt net alle zuivel weigeren, maar gaat het om bepaalde onderdelen van de export naar Rusland. Door de storm en het hege wetter van verleden weken binnen er op de westkust van Skilge zonplaten bijkwamen. Dat is goed nieuws voor de brietvogels, zei het Staatsbosbeheer van Skilge. De oerstremings ben ik goed voor het plantenleven op het eiland. Ljouwert kiest net voor Mercurius, maar voor een nieuwe lokale omroep, Leo. Een grote meerderheid van de gemeenterieën is daarvoor. Leo richt het hem op Ljouwert en op het platteland. Na de werindeling komt ik een pad van Boasterhem bij Ljouwert. Joen en vannacht bewolkt, amper wien, de temperatuur is om het vriespunt heen. Mooi zinnen, 6 graden en er zit net volle wien.